Epke Zonderland, Luo Westra en Sjoerd Hamburger. Zij trapen voor Friesland de Olympische Spelen aan. Joert is het de beurt aan Celine van Gerner, maar haar coach Gerben Wiersma, Pieter-Jan Posma en Richard Schuil. Die hier achter op de Horse Guards Parade zijn eerste poolwedstrijd speelt tegen met Reinder Nummerdoor. Maar dichterbij als dit komen we net. To the streets below, on a freshly fallen silent shroud of snow. I am a rock, I am an island. I built walls, their fortress deep and mighty. Dan in 3 keer afgemaakt door Reinder Nummerdoor en Richard Schuil. 15-10 in de derde set. Zij winnen hun openingswedstrijd, zwaaien naar het publiek dat ook voor een deel oranje gekleurd is. En kunnen terugkijken op goede momenten in deze eerste wedstrijd. Don't talk of love. Het is intussen 6 uur en de eerste chinvaller voor u op de Olympische Spelen is een feit. We gaan 4 een hele uur wachten op Richard Schuil voor een interview. Hij had de wedstrijd woen, dat is mooi, maar Richard Schuil die hebben we net zien. Dus voor u zit er niet op als naar het turnier trot te gaan. Na Epke Zonderland is het nou de beurt aan Celine van Gerner om haar te kwalificeren voor een turnfinale. Celine van Gerner aan de brug met ongelijke liggers, haar tweede toestel. De meerkamp is de inzet, maar ook een taststelfinale op Bregen of Balken zou mooi mooi aanwijzen. Het is best spannend. Ja, het is geweldig. Hè? Het is gewoon een grote eer als voor Nederland hier optreden meest. En dan Celine die is op 8-jarige leeftijd al bij turnsqual Heerenveen begonnen. Dat is gewoon heel bijzonder dat Sam Famke het tot dit niveau krijgen hast. De trainer loopt nu weg, zijn hulp is niet meer nodig, ze kan het helemaal alleen af. Ja, 14.800 is een persoonlijk puntenrecord tot dit moment. De meerkampfinale wie de grootste doel en we hier een reële kans om de toestelfinale te halen op Bregen. Nou, dat hebben we gewoon meer dan we maken. Ja, want die taststelfinale is de eerste reserve. Hoe groot is de kans dat ze daar dan in actie komen mee? Nou, dat gebeurt wel. Ik denk dat ze er net van uitgaan mast. Maar we doen gewoon ons best. We blijven trot trainen totdat die Bregenfinale is. En wanneer het nodig is, dan kunnen we erin. Een geweldige oefening en ze verbetert nu haar persoonlijk puntenrecord. Dat wordt 14.866. Hoe voel je je na deze meerkamp? Ja, echt wel blij eigenlijk. Ik heb maximaal op brug geturnd en naar eerste reserve en een meerkampfinale gehaald. Dus helemaal top. Ja, hoe spannend was het? Ja, het was best wel spannend, ja, maar wel gezonde spanning. Ik had er vooral heel veel zin in en ik dacht, kom maar op. Eerst donderdag die meerkampfinale. Wat zal daar het doel zijn? Ik hoop er ontspannen weer naartoe te leven en ik heb niks te verliezen. Ik kan er nog een keer van genieten dat ik nog een keer in zo'n mooie zaal mag turnen en hartstikke gaaf. En dan kwam er Joet nog een Fries in actie. Sjoerd Hamburger van Oude Bekeep. Hij hield de herkansing voor plaatsing in de finale voor de Holland 8. En het slaggen. Ja, Ron pleetst. Nou is wel de vraag, wat kun je in die finale? Nou ja, dat is lastig te zeggen. Ik bedoel, er zijn 6 in de finale. En Duitsland is de grote favoriet. 3 keer achter elkaar wereldkampioen. En nog geen race verloren sinds 2008. En alle anderen die hebben allemaal kans op alle medailles. Dus wat kun je doen? Alles tussen 7 en 6 is heel realistisch. En voor goud moet er iets bijzonders gebeuren.